Een goedemiddag en welkom hier in Oude Biltzijl, de parel van het beeld en het meest eigenzinnige dorp van Friesland. Mijn naam is Neeltje en vandaag in het programma Beeldse kwaaltjes, wie leest die blijft, waarom, hoe en wat en waar, het talent, muziek en hoe overleef ik als Nijling. En als gastheer vandaag Auke Kooistra, de kroegbaas van Oude Ziel. Dit is Oude Ziel draait deur. Auke, geweldig dat jij nog tijd hebt gevonden om hier bij ons te zijn. Heb jij nog een nieuwtje van de dag? Ja, als een beetje met zit, dan kun je vanavond een feestje, hè? Want dan wordt het de eerste die wordt kampioen. Het eerste van wat? Het voetbalelftal. Het eerste van Oude Ziel. Het eerste van Oude Ziel. En waar gaan ze spelen? Menalden volgens mij. In Menalden. En als het goed is gaan ze dat om 6:15 doen. Dus iedereen die de jongens wil aanmoedigen. Oude Ziel 1 tegen VV 68. Aan tafel. En zij was initiatiefnemer van alles. Zij stampte de aardeplaats uit de grond, Juliana Kerk, archeologisch steunpunt, creatieve activiteiten, kunstkring, kunstenaars, alles en nog wat. En natuurlijk initiatiefneemster van Dogit voor den Dwarp, Oude Ziel. De stille kracht achter dit hele gebeuren. Kirsten, waarom heb je eigenlijk Oude Ziel opgegeven voor dit programma? Nou ja, dat zal je deze week wel zien, hoeveel er allemaal is. Er zijn inderdaad heel veel kunstenaars. Eigenlijk zijn alle mensen die hier rondlopen, zijn kunstwerken op zich, karaktervolle mensen, eigenwijze mensen. Overal vandaan, van oorsprong van Oude Ziel, maar ook van her en der hier komen wonen. En het is een heel gezellig dorp. Ja, volgens mij hebben we hier echt zo'n oude zielster aan de tafel, als we het dan hebben over eigenzinnig en eigenwijs. Ook ik heb gehoord, jij lapt alle regels aan die leers. Wat bedoelt ze daarmee? Nou, dat gaat meer om het bedienen en zo. Hoor. Dat valt wel wat met natuurlijk. Maar nee, we doen het wel op zijn ouders. Dat is wel op zijn ouders. Ja. En dat is echt ook op zijn ziels of is het echt eigenwijs op zijn ouders? Nou ja, het is zo ik denk dat het moet. Ja. Ja. En dan komt het ook gewoon goed. Nou, dat hoop ik. Ja, dan maken wij hier eigenlijk wel mee, hè? Ja. Dus bedoel je dit een beetje met de eigenzinnigheid? Ja, gewoon precies. je eigen draai eraan geven? Ja, het heeft een eigen karakter. Ja. En het wordt steeds meer door toeristen ook ontdekt. En bij Auke is het heel goed toeven. Het bezoekerscentrum is leuk. Er is van alles hier te doen. En het dorp is mooi. En de omgeving is ook heel bijzonder. Je kan lekker fietsen. Je kan ateliers bezoeken. Je kan naar het Noorderleeg. Een bijzonder mooi natuurgebied. Het is Waddenzee werelderfgoed. Dus dat het zit op de rand van een werelderfgoed. Dat is wel bijzonder. Ja, wat ik zelf zo leuk vind is dat je gewoon iedereen hier toch, de meeste mensen ook wel verstaat. Want er praten heel veel mensen Nederlands. En je hebt Fries en je hebt beeld. Dus eigenlijk drietalig. Ja. En heb jij het gevoel dat jij hier makkelijk geïntegreerd bent? Ja. Tussen deze... Ik versta Beelds en ik versta Fries. Ik zal het niet spreken, want die lol die gun ik ze niet. Dat is niet verstandig, dacht ik. Ik denk ook niet dat we dat kennen. Nee, we hebben de tongval niet. Nee, ik heb een Gooise R. Ja. En Auke, ben je hier gebogen en getogen? Ja. In Oude Ziel? Ja. Gewoon echte ziel. Dus jij weet alles van binnen en van buiten hier? Ja. Ja, ik ben op Polen geboren. Dat is een beetje verderop op Oude Diek. Op nummer 65, daar staat nou beste borgers achter de ruiten. Dat woont niet één meer, maar dat was vroeger een huisje, daar ging ik altijd hier van de kerk. En het ze nou te vroeg zwanger waren of zo. Maar ik weet niet precies hoe het zit, maar ja. Ja, ik ben de tweede trouwens hoor, ik ben niet de eerste. Dus je hebt eigenlijk ook nooit de neiging gehad om van, weet je, ik ga eens Oude Biltzijl uit. Ik ga emigreren of ik ga verkassen. Of, nee. Ik heb even een hutje in Loet zitten. Hè. Vroeger heb ik in een kroegje gewerkt en zo. En toen ben ik hier gekomen. En ik wil hier niet vat. Nee, dat gevoel heb ik zelf ook. Want ik ben ook echt een emigrant, zeg maar. En dat geldt ook voor jou, Kirsten. Ja, goed geworteld zijn we. Ja. Kirsten, wij gaan jou op het einde van de week ook nog terugzien. Omdat we zondag nog een groot feest hebben. Kan je een tipje van de sluier oplichten? Nou, alles wat je deze week op tv ziet, zijn eigenlijk voorproefjes van zondag. Dan hebben we Piepskoft, cultureel festival met muziek, met kunst, met gedichten. En het dorp als attractie op zich. En dat speelt zich af bij de mensen thuis of op straat? Of? Ja, overal. Ja, in het centrum van het dorp en een beetje uitwaaierend. Ja. Dus echt een concurrentie voor het oerol? Zeker. Nou, dames en heren, fijn Kirsten dat jij er was. Ik zie jou dus het eind van de week. Auke, jou zie ik zo meteen weer. Ik loop over naar het volgende item. Want elke dag hebben we talent van de dag. En we hebben wat talent hier. En als eerste talent kan ik hier verwelkomen
met trots en genoegen Mats Valk, een profvoetballer in Spee. Een international in Spee zelfs. Mats, ik heb gehoord dat jij bij Heerenveen traint. Nou vraag ik me af, hoe komt een jongen uit Ouwerziel nou bij Heerenveen? Nou, Heerenveen die kwam eens een keer en toen vonden ze dat ik talent had. Nou, moet je eens kijken. We hebben een talent hier in Ouwerziel. En kan ik jou vergelijken met Messi? Ja, misschien kan dat wel. Heel goed antwoord. Ja, echt ambitie. Dus gaan wij jou nog terugzien bij de grote clubs in Nederland? Ja. Dat is jouw ambitie? Ja. En jij wil ons nog een kunst laten zien. Wat ga je voor ons doen? Ik ga hele mooie trucjes laten zien. Hij gaat mooie trucjes laten zien. Mats, ik kom zo meteen bij je voor een handtekening. Dan heb ik die vast binnen. Hier is Mats Valk met trucjes. Dat was Mats Valk. Let goed op, want we gaan hem terugzien. En ondertussen aangeschoven onze eigen dorpsdokter Paul Beugels. Fantastisch dat je hier bent, Paul. Ik val gewoon meteen met de deur in huis. Bestaan er nou eigenlijk echt beeldse kwaaltjes? Ja, leuk dat je dat zo vraagt, Neeltje. Ja, beeldse kwaaltjes zijn er natuurlijk wel, maar bilkers zijn eigenlijk net gewone mensen. Ach. En het enige verschil met de rest van Nederland, denk ik, is dat bilkers nogal vrij laat naar de dokter gaan. Ze zijn vrij hard voor zichzelf. Ze komen niet met ieder wisselwasje. Er zijn natuurlijk uitzonderingen, maar dan wordt het vaak ook met een hele hoop humor gebracht. Dus heb ik ooit eens een keer een patiënt gehad, jaren geleden, die kwam eigenlijk 3 keer per week op het spreekuur. Die begon altijd met te zeggen, dokter, u weet wel, ik kom niet vaak. En op een gegeven moment toen hadden wij een nieuw computersysteem en toen kwam ze weer op maandag en ze zei weer, dokter, u weet wel, ik kom niet vaak. Ik zei, leuk dat u dat nou zo zegt, want we hebben sinds kort een computer. En nu kunnen wij dat allemaal precies nalopen, hoe vaak u geweest bent. Dus ik toets die geboortedatum in, naam en zo. Als ik het niet dacht. U bent het afgelopen jaar 153 keer geweest. Nou, toen was het even stil aan de overkant van de tafel natuurlijk. En toen keek ze met van die diep doordringende ogen aan. Zei ze van, dan kan u nagaan hoe ziek ik ben. Nou, typisch beeld. Dat is humor. Dankjewel, Paul. We gaan je morgen terugzien. Hartstikke leuk dat je er was. En dan gaan we nu over naar het filmpje. Hey, meneer, volgens mij ben jou een toerist. Dat kun je wel zeggen, hè? Ja, welkom in Ouwerziel. Ah, je bent een Belg. Jazeker. Ah, nou geweldig. Jerommeke Lambrecht. Jerommeke nog wel. Allee, uit Wommelgem. Ik heb nou wel een slaapplak voor je op Ouwerziel. De witte klok. Zal ik even met je achterop fietsen? Dat is goed, hè? Mooi. Dat is goed aangeboden. Ben ik achterop. Ga zitten, meisje. Allee, daar gaan we. Goed, hè? Hotel de Witte Klok. Hier kun je vannacht wel slapen. Mooi. Dank u. Ja, zullen we even naar boven? Joehoe! Is er ook een? Hey, hallo. Ah. Hallo, mevrouw. Ik heb toevallig nog een kamer vrij. En dat mag hoor. Ja? Nou, loopt u mee. Dan Ja, maar dan, ja. Nou meneer, dit is de kamer voor vanavond, vannacht en uiteraard ook morgenochtend. Allee, dat ziet er goed uit, hè? Ja, nou dat hoop ik. Nou, dan wens ik u alleen maar een heel plezierig verblijf en dan zie ik u morgenochtend om 1 uur op. Allee, bedankt mevrouw, hè? Oké. Dag. Dan gaan we naar beneden en kijken wat hier te beleven valt op Ouwerziel. En dan gaan we even een kop koffie halen bij Alke. Met goed, een hè? lekker stukje taart. Oh nee, dan. Dat lijkt me een zeer Nou, goed idee, hè? gaan we. Nou, zullen we eens even kijken wat hier te beleven valt. Ah, Liesenpaard bij Stal Elversma. Lijkt me ook leuk, hè? En nog meer hier te beleven. Ja, bij Alke koffie drinken, hè? Aha. Dus dan kun je alleen hier niet de koffie drinken, met een stukje taart. Gaan we doen, hè? Heb je wel verdiend? Ja. Allee, lekker bakje koffie, hè? Bakje koffie. Ah, nou kijk eens aan, dat is Auke. Allee, je zult zin in, want je treft het niet. Dankjewel, hè? Heel leuk, Auke. Dank je Dank wel. je. Hebben. Alsjeblieft, hè? Oh ja. Ik regel. Moment. Al een reis gemaakt, hè? Maar we samen dus even een peer draaien. Paardrijd. En Allee. dan gaan we naar boer Elversma.
Nou, dat is maar, ja. Ja, die woont hier verderop. En dan kun je peer draaien. En die heeft van alles. Belgen, Friesen, Shetlanders en al. Allee, Ja. ook Belgische paarden, hè? Ja, dat dacht ik wel hoor. Oh, lijkt me leuk. Nou, mij ook. Hier, Rommeke. Allee. Hartstikke mooi, hè? Ja, ik zie Goed, hè? Ik zou zeggen, spring achterop, hè? En ga mee. Dan gaan we samen terug. En aangeschoven aan tafel de aardappelboeren uit Ouweziel. Als mijn vest van me weg is de robuuste, reislustige en chique boer Ietse Pieter van der Werf. En naast mij de iets wat chaotische, doch gevoelige familieman Frederik van der Schaar. Populaire boeren. En ja, wij gaan het hebben over de aardappel. Ja, ik denk de Erpels. aardappel. De erpels, sorry. We gaan het hebben over de erpels. Die gaan al een lange weg. Erpels. En ik heb begrepen dat de boeren echt liefde hebben voor zo'n aardappel. En iets, Pieter, ik wil toch wel eens weten. Ik heb jou eens ooit horen zeggen van... Ik vergelijk een aardappel met een vrouw. Ik vind het lef hebben. Kan je even uitleggen wat je daarmee bedoelt? Oh nee, dat heb ik ooit eens een keer gezegd. Maar het fascinerende van een aardappel is, je stapt één in de grond, je krijgt er 10 voor terug. Je exporteert ze de wereld over en als je op vakantie bent in het buitenland, dan zie je je eigen product weer. En ook van de collega telers uit Ouwezielweg. En een vrouw en een aardappel, de overeenkomst is, ze moeten mooi zijn. Hey, maar Het moet glanzen. een eerappel die over de rug strikt, dan dat heb ik nou nog nooit met mij. Nou al? Een eerappel over de rug strikken? Nee, had een eerappel die over de rug in de strikt. Er komen andere gevoelens bij, oké, joh. Ja. Nou, ik vind het een heel wonderlijk iets. Want als ik een aardappel zie, dan denk ik... Ja, nou ja, daar moet ik iets mee. Maar ik word er echt niet warm of koud van. Frederik, hoe warm word jij van een aardappel? Nou, niet echt warm. Dan moet ik even niet eerlijk wezen hoor. Het levert gewoon geld op. Het levert geld op en ik vind het een mooi vak. Maar om nou te zeggen, verliefd, dat vind ik een te groot woord. Nee. Dat hou je voor herten. Hij is lekker en hij is gezond. Dat hou ik ook in, ja, voor mezelf. Want het weet nog steeds niet als ik wel of niet verliefd ben. Maar dat wil ik op deze tafel ook niet bespreken. Nee, dat krijg ik ruzie. Dat moeten we niet doen, nee, Nel. Maar even ook nog over een aardappel. Want ja, eigenlijk hebben rijst en pasta... Dat heeft ook de intrede gedaan in de Nederlandse keuken. Dan denk ik van, is er nou eigenlijk wel toekomst nog voor die aardappel? Nou, dan kom ik toch weer bij een stukje geld. Er is nog steeds markt. En er is vraag naar ons product. Dus ik denk, er is ook steeds markt. Je hebt met de aardappel heb je de meeste calorieën per 1000 liter water. En Dat een wilde jij aardappel per se vertellen, hè? Hip en trendy en zeer gezond. Dus ik zou zeggen, de pasta en de rijst maar aan de kant en aan de aardappel. Er zit goed vitamine C in en hij heeft gewoon een lekkere beet en hij smaakt poer best. Nou, ik moet ook zeggen, je ziet er ook lekker gezond uit, Ietse Pieter. Dat moet ik er wel bij zeggen. Je Ja, wordt eet niet ook verliefd goed aan aardappel. Nel, hè? Nee, nog niet. Zeg, Ietse Pieter, heb jij ook lekkere recepten voor aardappelen? Of, Oh ja, uiteraard. Elk ras heeft zijn eigen recept. Maar ik bedoel, een lekkere Annabel, die kook je mooi vast kokend. Kun je een lekker bakje sla mee eten, een lekker stukje biefstuk of een balletje gehakt. Hij smaakt altijd. En s'avonds kun je ze nog even stiekem opbakken. Hè? Oké, het lijkt mij vooral het publiek. We gaan dadelijk allemaal naar Ietse Pieter om lekker te eten. De aardappel. Dankjewel, Ietse Pieter en Frederik. Ik loop weer naar de stip, want ik ga een potje beeldse les volgen. Want ja, dat kan ik allemaal nog niet zo goed. We hebben er meteen een prijsvraag aan verbonden. Als u het Nederlandse woord weet van wat Jacob gaat zeggen... mail dan naar priesvraag@hotmail.com. En dan kan u een leuke prijs winnen. Ik sta hier dus met Jacob. Jacob, jij bent een echte Bilkert. Ja. En jij hebt een beeldse uitdrukking voor ons. Ja. Kan jij die even luid en duidelijk in die camera vertellen? Jawel. Doe maar. Je moet de struif niet om een ooi bedorven. Dankjewel, Jacob. Nou, ik vind het nogal een hersenkraker. Ik ben er nog aan het over nadenken. Dus ondertussen gaan we luisteren naar een prachtig stukje muziek. Want, dames en heren, ze zijn terug. Gelukkig weer op Beeldse Klaai. De Mudbirds, wereldberoemd, bekend en geroemd. Met René Tweehuizen en Ellen Laws. Precies. In 2 zinnen, René, kan jij vertellen wat jullie muziek eigenlijk is? We maken blues en daar krijg je het warm van. Dat kunnen we ook wel gebruiken nu. Het is best wel fris. Nee, maar we maken denk ik onze aparte eigen blues met aparte ritmes.
Vaak En dat- onregelmatig. En dat gaan wij zo meteen een stukje horen. We eind van de uitzending nog wat meer. Want ik ben ook heel erg benieuwd. Ellen, jullie zijn in Amerika op uitnodiging geweest. Kan je dat ook even in het kort aanstippen? Ja, vorig jaar hebben wij de Dutch Blues Challenge gewonnen. En wij mochten Nederland vertegenwoordigen in Memphis. En daar hebben we gespeeld. In Beale Street, van Beale Street naar het Beeld. En ook nog met prijzen naar huis? Wij hebben geweldig gespeeld en niet gewonnen. Maar goed, wel de tijd van je leven. Ja, een tijd van ons leven, klopt. Nou, dames en heren, dan krijgen we hier nu de wereldberoemde Mudbirds. Woke up this morning feeling deep in my soul. Ain't gonna let life pass me by no more. I got things that I want to see. Whoa, low, before they bury me. Get busy living, yeah, the rest get busy dying. Ik kom het winkeltje uit en zie de waslijn met een lange rij precies dezelfde sokken. Hier spaart iemand wekenlang de sokken voor het sokkenwasje. De volgende dag hangen daar de rode shirts te wapperen. 11. Voor elke dag een vers shirt natuurlijk. Maar al een week later hangen er witte, ook 11. Het raadsel loste zich op toen ik op de dijk een lange rij haastig fietsende precies dezelfde jonge mannen inhaalde op precies dezelfde fietsjes en ook in precies dezelfde kleding. Thuis stapte ik uit de auto en zag ze stoppen bij de brug. Ik telde ze, 11. Een elfling. Er woont een elfling in Oude Beeldzijl. Verlichting, uitbreiding van kennis en vorming van het hart. Dat zijn de voorwaarden waaraan de boeken moeten voldoen in de oudste leesclub van Nederland. Ledige uren nuttig besteed. En hier aan tafel de voorzitter van de club, Bouke van der Weg, en een enthousiast lid, Harry Sipma. Bouke, ja, ik ga het toch vragen, want met de deur in huis, wordt er überhaupt wel een boek gelezen daar in die leesclub? Nou, nee, volgens mij worden de meeste boeken toch wel een beetje lezen. Omdat de gezinsleden die kunnen ook met lezen. Dus er zijn heel veel leden die het misschien wel eens wat minder lezen. Maar de boeken worden toch wel bekeken. Ja, en verder die leesclub, want het is een leesclub uit 1792. Bol van tradities. Ik zie hier ook een combinatie staan waarvan ik denk worst met koek. Hoe zit dat? Auke, misschien weet jij dat, want jij serveert het. Dat is verrekte lekker, eerlijk waar. Eén keer per jaar, als je niet in het bestuur zit, dan krijg je 1 keer per jaar dit gerecht. En dat is, ik zie er wel altijd wel naar uit. Ten eerste, het is heel gezellig en we zitten altijd heel mooi. Maar het is ook een hele lekkere combinatie. Ik zou zeggen, je moest het maar eens even proberen. Nou, dat ga ik na de uitzending doen. Je moet er wel de hele middag mee toe, maar het is wel traditioneel recept en dat zit er al jaren in. Je krijgt ook niet anders. Je krijgt niet anders dan Deventer koek met worst. En dan zie ik ook nog in de lengte gesneden. Is dat ook belangrijk? Nou, dat hoort erbij, want anders past er niet genoeg butter tussen. Oké, ja. Als wij je smeren, dan zeg ik ook altijd, je moet denken aan hartkwaal. Dan zit er genoeg tussen. Gewoon lekker vet. Ja. Zo wordt het. Zeg, Harry, dan wil ik wel eens van jou weten. Wat is nou het laatste boek wat jij hebt gelezen? Ja, moest ik even denken, maar ik weet het op het moment echt niet. Nee, want dat is ook eigenlijk de oudste garde van de vereniging of van de club. Die leest het meeste, maar ik ben er van het jaar nog niet aan toegekomen. Ja, de eerste sectie, die leest het meeste. De eerste sectie, die leest het meeste. Ja. En wat is de eerste sectie? Nou, dat zijn de oudste leden. Dat zijn lui die al pensioneerd zijn en die dat echt aan tijd hebben te lezen. Oké, nou, ik hoop dat jullie dan een... Ja, oké, best nu. Ik moet gaan afronden, helaas. Ik had nog uren willen praten met jullie. Ik wil ook wel lid worden van de club, maar dat schijnt niet te mogen. Dat mag niet. Want nee, dat vind ik eigenlijk zo raar. Oh.
dacht, wie zal dat doen en komt het allemaal wel goed? Ja, dat dacht ik ook bij mezelf. Maar ik heb maar weinig bekende namen zien die dat organiseren. Voor mij daar niet één echte oude ziels erbij. Maar ja, dat hindert ook niks. We hebben genoeg buitenstaanders die ook genoeg ideeën hebben. Oh, dan binnen de importmeesten die de oude ziel op elkaar zetten willen. Ja, volgens mij al. Maar ze hebben mooie items en trouwens er ook mooi wat publiek zo te zien. Ja, maar... Maar kies die vrouw daarvan wel, die je er anders ook nooit uit wat te beleven wil. Oh ja, dat is is dat met dat felle jasje. Ja, dat is ook zo. Wie is dat eigenlijk? Weet ik niet, maar ze zullen wel denken, dan kom ik op televisie, dan moet ik er allemaal bij wezen. Ja, dat is ook zo. Denk ik, dan kom ik mooi op de televisie. Nou, dat is ook zo. Maar ik heb hier wel bezien. Ik ga naar huis om koffie. Ja, ik ook. En ik ben benieuwd wat er morgen voor gasten ben en wat er dan allemaal bepraat wordt. Oh ja, dat is ook zo. Zullen we dan morgen weer even kijken? Zelfde tijd? Ja, oké. Nou, hoi hè. Hoi. Nou, die zien wij morgen weer terug, zo te horen. Het is alweer voorbij. De 20 minuten zijn om. Ik ga proberen het beeld af te sluiten wat we morgen hier kunnen zien. Dus ik zeg daarbij, morgen hebben we Kelly's Keunsjes, het de Jonkiet Takkomst, ik zie wat Downy ziest, het talent, de muziek, de nijeling en wat hebben we nog meer en te volle agenda's. Ik zei ze ontmoon en we sluiten af met hartstikke mooie muziek van de Mudbirds en morgen zelfde tijd, zelfde plak. Aan het kiekers.